Nou, het Duurzaamheidsfonds keert geldbedragen uit de zonneparken die we hebben hier in onze gemeente. En vandaag dus een mooi bedrag voor de hallen. Het ging om €15.000. Dat is inderdaad een heel mooi bedrag. Zeker als je het ook afzet tegen de totale kosten van wat we ermee gedaan hebben. We hebben er 40 zonnepanelen op het dak gelegd. En de kosten daarvan die waren ongeveer €25.000. Ja, en dat helpt ons ook weer, want als de buurthuizen zichzelf goed kunnen bedrijven, dan hebben we er minder subsidie voor nodig. En kunnen ze vooral doen waar ze goed in zijn, namelijk mensen ontvangen, activiteiten ontplooien. Het geld komt uit de verschillende zonneparken die de gemeente Terneuzen heeft. Alle verenigingen of stichtingen die binnen bepaalde cirkels van die parken liggen, kunnen zo'n aanvraag voor geld doen. We hebben een vijftal zonneparken in de gemeente. Nou, die zijn allemaal cirkels, hè, dus de direct omwonenden tot wat verder weg. En op basis van binnenkomst en prioriteit kijken we dan wat zijn de goede initiatieven. Waar zijn ze gesitueerd ten opzichte van het park? En als je dan binnen die cirkels valt, dan kun je zomaar in de prijzen vallen. En dat is vandaag ook aan de hand. En door die cirkel was het nog maar de vraag of ze er bij de hallen wel kans op zouden maken. Ja, maar het is toch een kilometer of 4, 5 denk ik, zo naar dat zonnepark toe. Dus we dachten nou, die cirkel daar zullen we wel buiten vallen, maar we vielen in de tweede cirkel. En als er dan geld over is vanuit de eerste cirkel, heb ik begrepen, dan komt die tweede cirkel aan de beurt. Dus wij waren blij dat we in de tweede cirkel zaten en er nog geld over was. De hoeveelheid geld die je door de subsidie ontvangt ligt vooral aan de grootte van het zonnepark. We hebben vaste afspraken daarover gemaakt. Dus op basis van de productie van zo'n veld inderdaad komt er een bedrag vrij. En dat varieert. Sommige parken €15.000 per jaar. Maar vandaag gaat het over de Koehorst. Dat is opgeteld beide parken bij elkaar. Ik geloof bijna zo'n €75.000. Dus daar kun je mooie dingen van doen. En voor de hallen was dit een mooie uitkomst. Want we waren toch van plan om die zonnepanelen te leggen. Want je moet iets natuurlijk, er lag nog niks op het gebouw. En dan komt die €15.000 om de hoek. En dan denk je nou, de drempel om erover te na te denken is weg. Dus we gaan het doen.